Ekran! Låt ons tubbranen en God kennenleren. Welkom lieve vrienden, welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik ga hier vandaag waren met mij Tina Lepje. Dit is het tweede programma. Met haar hopen dat we haar leven was in de kolonie opgewassen is en was van zeer jong en zeer schwierig leven had in alcohol en seksuele onreinheid en zo verder. En wo ze dan ook een kind hadden, verder zich bevrijen en zich dan bevrieden. En ook dan irgendwann zich uit de kolonie uittrekken en dan zich bekeerd hebben en waar de vrede van Jezus in ihr hart komt. Leider wir unsere Tita nicht, hat wir nicht mehr Zeit, so wir wollen von der wieder vertalen, Tina. Als hier ist Jesus horen, wo feilt sich das Ganze, wo wir je leben wieder? Dat eerste stoot eraan, dat zou ja geleden. En bij jou, we trakken dan van Chihuahua weg, naar Ebnias. En dan van door dan naar Charawa. En dan woonden we door een jaar op een farm, op een proprietair. En daar is dat alle ambtenaren ging we ganz tennis. En al dat wat we ons aan het hoofd geschoven hadden, dat we dan alle weg. En we woonden dus zo alleen, dat voelde zich zeer larig. Maar immer waren we doch nog irgendwo een klein licht te zijn dat dat niet ganz diester wordt. En als we dat jaar dan eens gewoond hadden, dan trokken we naar Charawa bij de station, dat is dicht bij de Zuchtboom. En toen voelde ik dan zo, we waren ver weg. Ik kreeg dan van missionaren, die ik dan bak gegeven en zaadmeel en dan kreeg ze dat twee bakbakken En met dat hebben we dan waren best weer in schwung, dat we fijn te leven hadden. En dan heeft dat we voets ons ook een transformer omgaan, dat mijn man kan bruisen. En zo dan hebben we aan arbeid dat ik kan lekker bruisen. En dan werd we zo goed af. En maar dat ging immer wieder. En als ik helemaal tevreden met over een half. En zo dan kwamen van Santa Cruz mensen vroeg en ze wil lekker buien voor de kree. En hij deed dat ook. En dat ging plus bij die opdag wie zo, nee? Plus voor die wat van wie af aan zeggen, de kree is hier de company in Bolivia wat voor stromen voor 4 verantwoordelijk is. Ja, en dan wieder? En dan trok we hadden dan 3 jaar op Charawa gewoond. En dan trok we naar Santa Cruz. En eerst op een stad en toen moesten we pacht doen. En dan dachten we zo, ons baut einer an, wir können ein Haus antragen, wo wir nicht dürfen Pacht haben, dann müssen wir das Haus abposten, in den Hafen abposten. So, dann haben wir 3 Monate auf einer Stadt gewohnt und dann tragen wir auf einer anderen Stadt, wo wir dann nicht dürfen Pacht haben. Und dann eine Nacht, was wir dann nicht wie ein Haus war, haben sie das alle ausgeräumt. Das Schmied auch ans Haus. Und so dann, wir meinen so viel, wir werden frisch ganz an den Loch. So, die hadden niks? Die hadden, dat praal hadden die eeuwig gelopen. Okay. So, maar dat hopen zich veel. En, aber ja, wir müssen dann frisch von Null anfangen. So, das Leben, das läuft nicht so gleich, als das dann wir uns jetzt bekehrt haben. Das geht immer nach und rauf. Aber wir haben viel geleerd durch dort. Wat is een zaak, wat voor de tijd kommst du denn naar wo die dat persoonlijk aan die gefallen arbeiten? Ja, wenn sie uns dann ist das Haus auch ausgeräumt haben, ich wieder mal Mensch, ich will mich immer danach allein zu sein. Ich habe immer so Angst, aber wenn wir morgen so viel unerwähnt hoffen, direkt wehens. Fange ich an, und das schafft auch gut. Das wird ja nicht, das wird ja alle okay. Und, aber wenn sie dann nicht ans Haus ausgeräumt haben, dann wieder eine ganz andere Angst an mich. Und den obersten Raum sehen, dass wir auf dem 5. Monat das Haus ausgeräumt haben. Und so, sie sehen, sie würden sich nicht wehren, ohne ein Gewehr zu schlagen, wenn sie dann das Haus wohnen. Und ich wusste das gut, ich hatte ja Jesus, und die würden mich abholen, die würden nicht mehr lassen, zu mir kommen, als was ich drehen kann. Aber das wird so
so eine andere Angst. En ik ben ook zwak geworden im Jährlichen ook. Wens we voeden dan te dat het veel niet nodig was. Dat we dan, we werden am meestens alleen, dat we al een beetje zo flauw geworden, ja. En dan val ik in een depressie in. En ik wist werkelijk niet wat me weer. Ik dacht, ik was een zo slechter mens geworden. En ik heb mezelf geslagen. En ik heb onze kinderen veel slecht behandeld. Hoeveel kinderen had je dan? 4 kinderen hebben we al die. Ja. En ik heb, wens van mijn man dan een huisje van de arbeid uitgangswerk. Ik heb dan meestens werken in een huis, maar niet immer. Dan weer ik de beste persoon. Zo hij mocht niet. Dat irgendwo aardig weer. Maar in een werk, dan weer alles twee. Zo wie twee als het ging. En, maar ik probeerde het immer te verdagen, wanneer ik met mensen weer, dan probeerde ik me immer zo hand te staan, dat ik weer die persoon werk, dan werk zal zijn. En ik weet ook niet. Ik wist dat innerlijk aan mij weer wat zeer slecht is. En dat ging weer, dat weer dan, ik val immer weer rauf en immer weer, maar ik, wat durchkwam, dat ik zo dacht, dat weer een wezen is meer. Ik weer immer alleen in dat laatje huis. Die zagen wat er dan nog weer een ganz paar Sachen ewig gebleven. Daar hadden we nog geen eveneens gevierd, mijn ouderen in huis nemen. En ik dacht dat het weer een wezen is, maar ik word een beetje eng meer. Maar jeder moet hem er wat maken dat het niet schaffen deed. En dan met eenmaal dacht ik zo, oké, wanneer dat niet schaffen deed, dan heeft God wat beter gewandeld voor mij. Wat ik nog van doen zal, als ik sterven word. En dan trok we even den daar op een weg, hier trainen eveneens. En ik weer de goonstoel, we woonden in een stoel. En ik wilde dan zo alle dagen met mensen zijn. Maar ik wilde me dat niet. Ik wilde me liever bij een bad versterken, dat mijn kinderen zag. En ik had dan ook voor lange tijd, waar ik einfach eens gedeel, ik ging niet eruit er iets wordt. Ik blijf ganz ben, en wanneer weer hand kwam, ik sloot dat het niet aan kon. En met eenmaal, we hadden een zeer goede lied wat hier weer van Canada van stoot. En die vrouw die maakt dat irgendwo aardig werd. En die zei dan, ik zal mal een dokter voor, en ze dacht, best ik werd krank. En ik voer dan, en dat weer op wat ganz anders als wat ik me had gemerkt. Ik kreeg een beetje, ik moest me alles testen laten. En ik had soms dingen wat aardig werden, maar niet voor dat wat ik me slecht voelde. En dan vroeg de vrouw me uit, de doktervrouw. En dan met eenmaal... Weer een christelijke doktervrouw? Ja, dat weer een christelijke doktervrouw. En maar het eerste maal, ik wil me niet dat alles te vertellen. En dan ging ze weer thuis weer en zei ze, ze gaf me een kwart met haar nummer. En zei, wanneer du irgendwo hast, dan check me WhatsApp. Oder phone me. En dan ging ze, ik ben thuis weer, dat we best waren alle uitgehaakt. En dan en checkte ik haar WhatsApp en zei, ik kon niet leren. En dan vroeg ze wat aardig. En dan vertelde ik haar dat ganz hoe ik daar ging met mezelf. En dan zei ze, ik zo voets fresh kom. En dan voer ik de nächste dag fresh. En dan heeft hij lang met me gereed. En ze zei, ik werd zo weit in de depressie, dat ik kon niet, ik wil alle pas die kan aanwenden. Buiten God worden zeggen dat we dat doorgeroet doen. Dan wordt het een andere idee zijn. Maar ik moest onpeilen zijn, wens voor 6 maanden. En ik deed ook, ik brak die pijlen en dan was het veel echt, dat ze gaf me een beetje exercise wat ik doen kon, zodat ik mijn körper wat ik kon beleren, dat hij dat eruit komen zal. En dan zijn ik ook waar eruit gekomen, maar ik weer aan de pijlen. Bed, het laatste jaar vroegen die mij ik dat we doen op een jugendcampement houden eten meer. En ik deed dat en we hadden de gelegenheid dat we maar kunnen gaan hartje naar de timer. En dat werd zo weertvol en dan zei ik eens zo over dat de reden van vrij worden. Dat timer handelt zich van vrij worden. En dan zei ik tegen God dat
hij zullen wunder doen aan mij dat ik vrij word van dit. Dat ik de pijl niet meer durf breken, dat ik met zijn kracht vrij word van dit, dat ik er los van weer. En God deed dat wunder en hij maakt mij vrij van dat. So, van jou nacht brukst je geen pijl meer? En ik bruk ik de pijl niet meer breken. Wow, halleluja. Wel groot is ons God niet, dat hij dit alles aan jullie bewezen heeft. So, wo woon je vandaag? Was is je leven vandaag? Ja, nu wonen we in Villanueva. We wonen op ons ene stad, we hebben ons ene huis, we hebben een Schmiede angefangen. Dat is nog niet ganz vorig, aber we komen in Schwung met die Monat Motters repairen en ik daar op arbeid gaan. So ja, God is groot en hij heeft zijn kracht bewezen aan ons en we willen verder gaan en aan, wat natuurlijk niet alle dagen leeg is. Aber wir sind vertrauen Gott und mit der Kraft, was er in Epheser Kapitel 2 sagt, dass die Kraft, was Gott braucht, um Jesus vom Tod abwehren, die Kraft hat er uns gegeben, zum Verweg kommen. So, wir wollen alle Tag, wann es auch schwer ist, aber immer war, wenn wir an die Kraft denken, dann können wir Verweg gehen. Und ja, was du dat wordt, ik vind jou zo van doen. Maar proberen verder weg te komen. En je zei ook een lied dat je de laatste latere tijd zijn zeer actief geworden in de kerk met helpen. Je dus een bibelstunde bij je thuis en je dan een vrije stunde en zo'n zaken met helpen. Wil je dat in de kerk met te helpen, of dat je van jou voor God veel doen kost? Dat is een poort leven voor mij. Wanneer ik dat weet dat ik voor God kan wat doen, dat is voor mij zo'n vrijheid. Wanneer ik voor mensen kan wat doen, gaat mij ook zijn. Maar wanneer ik dat weet dat God te de gaat, dat merkt mij allemaal leven ja en allemaal meer moed om verder weg gaan. Wanneer je denkt, vielleicht zijn de jonge mamas, een paar lieden, of meer als de hartje die toe. Wat voor een moed merken de weer woest je aan mensen? Ik kan mal op te geven. Ik heb ook een klein beetje getraind van wings wie dan dit alles voor de ging, wings ik in een depressie weer al dat. Dan wird wie in ons eigen leven zo weit kapot dat mijn man had geen last meer niet terug te komen. Dus te laat was hij dat al dollar aan. En hij had gleich last van de arbeid terug te komen. En met eenmaal dat we zo weit waren. En ik had immer dat verlangen dat hij wilde mee komen en omarmen mee. En ik kreeg ver, wanneer hij dat niet deed, ik kreeg een hart van hem kop met een feit. Zo'n verlangen had ik en ik ging gehoord, wanneer hij dat niet deed. En hij wist dat niet, ik zei hem dat niet. En bloos in zo'n tijd niet opgeven. Eine Frau zei dan te mij, dan go in bed. En daar staat dat in de omarming kreeg, go in bed. En dan dacht ik bij mij zo vroeg, du weet niet hoe dat gaat. En ik dacht dat op, ik dacht, ik moet afproeven. En dan dacht ik, jedes Mal, wanneer mij deze hart ging, dan ging ik in bed, dat God mij voor de leven geven wat ik verlangde. En mijn man is ganz anders geworden. Ik kreeg zoveel in de omarming en dat zo schijnen. Wow. Bloos niet opgeven, want het ook onmenselijk zwaar is, maar niet opgeven. Dat je bent, God is groot, God heeft ons de kracht gegeven, we kunnen verder weggaan. Amen, amen. Vielen Dank, Tina, für zo'n wunderbare Zeugnis. Je bent een wunderbare familie en ik mocht je ook zijn. Ik heb je al een beetje kennengelernt en zoveel meer ik van je weet, zoveel meer vielleicht mich dich beibejunt, dat je werkelijk een leven met God hebt en ik vrij me daarvoor. Ik mocht die God zijn wensen, ook al onze touw hier, we immer ons hart gedaan. Ik zie me zeggen, dit is een zijn voor die was. En ik vraag die einfach, dat die dat mocht wiederdelen. Want dat in YouTube is, dat die dat mocht vielleicht op die stalen doen in WhatsApp, oder in die Facebook. Oder ook wanneer die dat im radio hartje is, dan kost je die vriend zeggen, du in die radio, du kost je dat programma immer hartje. Viele mensen kunnen zo'n programma's dat vielleicht helpen, uit een depressie eruit te komen, aan Jezus te vinden. Zo wel we mensen zijn, dat is zo einfach gedaan van deze dag. Ik mag die God zijn wensen en tot het nächste Mal. Ciao, ciao. Ekran wordt in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77884479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.